Pull it up, selector. Ja, dat valt nog niet zo mee. 24 treien. Friesland is hartstikke mooi. Dan moet je hem alle jaar heen. Heel snel graag. Want er is heel veel te beleven in Friesland. Jongen, dit houdt nooit weer op. Als ik aan Friesland denk, krijg ik scherpneigingen. Sportclub Heerenveen. Ja, het is een heel mooie provincie. Mijn vrouw die komt zelf uit Weijenwouden. En wij gaan er steeds naar buiten als we bij de familiebezoek zijn, overal eens rondkijken. Korte weekends gaan we er wel heen. En ja, we hebben er altijd heel goed naar de zin. Aardige mensen, Friesland. En nee, dat zeg ik, de meeste mensen weten helemaal niet hoe mooi Friesland is. Want Friesland is echt een mooie provincie. En ik kom zelf uit Gelderland, Apeldoorn. Maar als we weer een tijdje niet geweest zijn, dan gaan we weer gauw naar Friesland toe. Vooral als het met de zomer en zo. Met de meren. Ik heb zelf geen boot, maar we gaan met iemand mee met een boot of zo. En dan kunnen we ons heel goed van maken daar.